Wat is dat? Nou, neemt u het maar gauw over. Ja, ik neem het, maar eigenlijk wil ik het ook niet vasthouden, want ik heb nooit in mijn leven gerookt. Ik En weet niet thuis waarom. bij mij hebben we ook nooit gerookt. Echt waar? We hadden 8 jongens in huis. En van de 8 jongens heeft maar 1, 2 hebben gerookt. Bij mijn ouders mocht je niet roken. En ik weet, mijn vrienden zeiden altijd, Emmy, wat een gezin, je ouders hebben het goed gedaan. Want geen van je broers hebben ooit marijuana gerookt. Vreemd hè? Nooit aan de drugs, omdat mijn ouders hiervoor waakten. Maar waarom ik een sigaret heb, dit zegt me wel iets hè. Ik was heel jong, heb ik een vriendje gevonden. En ik was op de provincieschool, was heel jong. 17 jaar denk ik, of 16. En die vriend, die kwam in de straat bij ons. Je weet, 's middags loopt hij langs, maar hij had een sigaret. En alvast, alleen het feit dat hij een sigaret had, wist ik dat ik niet met hem zou blijven. Nee, echt niet. Maar wat het spannend maakt, mijn moeder had ons belang. We verkochten bakoven, groenten. Ik weet niet als je weet wat ons belang is, want ik zie ze niet meer. Oké, maar wij hadden ons belang omdat we zelf planten en zelf... En jullie verkochten jullie melk waarschijnlijk ook, toch? Ja, alles in ons belang. En deze jonge man, we waren nauwelijks begonnen met de relatie. En hij liep voorbij. En toen keek hij, als mijn ouders er waren, zag mijn ouders niet, zag mij alleen in de winkel. En ik kwam in die winkel. En weet je wat hij me zei? Wat zei hij? Emmy, neem een pakje sigaret voor me. Ik zeg, betaal je? Hij zegt, nee, je moet het gewoon nemen. Want we verkochten Anker en Snowflake was er vroeger. Ik kon me niet voorstellen dat hij gedurfd had dat ik moest stelen van mijn ouders. Ik kon niet in. Maar wat ik niet wist, de buurvrouw, die had hem zien komen. En die had hem met een sigaret gezien. En later vertelde hij het aan mijn moeder. Zeg, vrouw Meili, wat boycott ja zo? Hij is binnengekomen in ons belang en hij sprak tot Emmy, volgens mij is het een vriendje. En mijn moeder had toen geen begrip daarvoor. Ze wist niet eens dat ik geweigerd had om een pakje sigaretten van mijn moeder te geven. Mijn moeder heeft die riem gepakt en me geslagen. Hoe komt het? Die controle van buurvrouw was vroeger zo mooi, sociale controle. Niemand kwam zomaar langs. Niemand kwam aan de meisjes. Niemand. Alles wat er gebeurde was medeweten van de mensen om je heen. De sociale controle was zo goed in elkaar. Je zou nooit iets durven doen. Omdat je weet dat of tante, of oom, of buurvrouw iets zou komen vertellen aan je ouders. Ik vind het belangrijk dat je die sociale controle hebt. Gewoon zodat als er iets misgaat, de hele buurt kan ingrijpen. Maar nog steeds, dat kind doet het niet, doet geen kwaad. Gewoon omdat het bang is voor die straf. En niet omdat het kind inziet wat dat kwaad werkelijk inhoudt en wat de gevolgen zijn. Dat vind ik jammer. Dat is het erge geweest van vroeger. Men vroeg niet naar je mening, men zat niet met je om te zeggen, luister, een sigaret. Maar mijn moeder wist niet eens dat ik mijn leven gesaved heb. Want om diezelfde dag heb ik het besluit genomen om nooit meer naar die jongen te kijken, naar die jonge man. Omdat hij gedurfd heeft om mij te vragen om een pakje sigaret van mijn moeder te nemen om te stelen. En wij waren niet zo opgevoed. Maar als mijn moeder me had gevraagd en we hadden gezeten, wat je nu wel hebt, je kan met je ouders zitten, maar vroeger kon je niet gaan uitleggen. Nee, uitleggen was er niet bij. Zodra je wilde uitleggen, kreeg je met de riem. Je moest gehoorzamen en je moest zorgen dat je moest het voorkomen. Dat was het vroeger. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.